Ja. Het pensioen, meneer Frits. Mooi. Ja, dan moet er natuurlijk. Kun je dat er nou zo van oplopen? Hè? Is dat niet meer helemaal? Oh ja, dan moet ik naar Kalkenmorgen. Hoe bloos je bij Hielpie? Dan moet ik naar Kalkenmorgen, direct zo. Dat moet even. Dat is bij zitten. Doe maar. En dan zie je wel. Er zijn eigenlijk al wat. Ja, zo dat het nu wel zo. Dat lukt me maar opzij. Kom maar. Hey, Jillem! Tja! Mijn scherm! Dat moet breder om breder. Dat zegt Mooi sneeuw weer eens. Mooi sneeuw. Ja, maar nou, links. Kan ze hem weer zien. Maar dan maakt het even zien. Dat is zelf hier. Gaat er in de grond zitten. Daar. Hier is dat kan wel. En zitten we nu op dezelfde hechten? Of maar dat gaat je nou een beetje dicht? Ja, dezelfde hekken. Nee, maar daar kan ik Ja? Ja, nou. Ja? Ja, nou is het goed. Mooi. Nou, dan kan je, Harm, Ja? hier is de skeppers. Dan kan die grond er een beetje mooi mee. En dan een beetje omslaan. Oh, ik heb al. Dan is de modder doorheen. Nee, kijk, koffie als ik nog. Optillen, ja! Oh, kijk hier! Dat is toch goede instructies dit? Ik ben hier zo maat, zo snel als mij op maat. Gelijk een nek natuurlijk bij de hanen. Kijk, op lukt Chantal, hier kan je beter met de straks. Hier kan je beter met die grote schep heen. Hier zitten nog allemaal grote brokken. Ik ga het wel heen. Druk niet. Maar deze fjaaltjes zijn wel weer vreemd. Dat trek ik er dat je meer. Nee, weet je, dat trek ik. Nou, Dat is helemaal niet eens. en je trekt een keer dat koentje, dat is helemaal niet simpel. Nou, maar dan blijft er nog een hele grote schep. Ja, dat kennen we maar. Maar even keer bij de Kunnen we dat van je af? Ja, gaat wel goed. Nou jongens, En plankjes. als je dit zijn bekers, maar hem zelf in een beker pakken. Wat deze hier? Ja, en wacht. Dan mag hij mee, hè? Kerst en drijf maken? Leg hier een lepeltje op of gewoon? Ja, dat zou ik niet pakken. Wie, oh, Donald. Ja, dat er erbij. Hé, briefke! Ja, en niks. Er staan hier nou in totaal 21 bomen. De eerste boom die stond er al een maand of 8, die is geplant door die gedeputeerde Konst. En vandaag zijn er 20 bijgekomen. In totaal staan er nou 5 peren en 16 appels. En dat zijn allemaal verschillende. Nou, lekkere handperen, ook geschikt voor moes. Een hele hoop soorten. Beauty of Baars, Gravensteiner, Dokkumenije, Schone van Ivo.